Brazil. Heel gauw terug. Hey. En blijf. Jammer hè, en dat je ook kent hè. Dat je luistert bij je. Jammer hè. En blijf. Nog steeds koud buiten? Ja, blijf. Blijf. Ik ga zo meteen een rondje deels mee. Daarna ga ik ook naar bed. Blijf. Ga eens af. Liggen. Mag ik jullie uitlachen? Mag ik jullie echt serieus uitlachen? Mag ik jullie serieus uitlachen? Hoe is ook zo gereageerd? Mevrouw Doekje. Ik besta er niks van. Mevrouw in het hoekje, dat is wel lekker gereageerd. Zij ligt erbij. Ze lacht ze uit. Nee, Sandra die maakt tegenwoordig foto's als ze hier voor de tuindeur staat en ik ben met meiden weg of ik ben eventjes snel weg naar de zomer heen en terug. Dan heb ik die poort ook niet altijd op slot. En dan kan ze gewoon natuurlijk hier komen. Nou, dan maakt ze gewoon foto's van ja, anders hoeft ze me niet, weet je wel, op die manier. Ja, geloof ik wel. Ja. Nee, rustig. Dat was het niet. Mag ik uitlachen? Mag ik uitlachen? Mag ik uitlachen? Want ik deed net namelijk dit. Gewoon eronder. Ze blijven gewoon zitten. Ja, moet je niet komen. Ja, daarom juist. Daarom juist. Dat ik gewoon ga lachen. Nee, toch maar niet. Elwin, terug! Rijka! Rijka! Terug! Nee, die gaat daar zitten.
Wauw. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja, dat zijn wij. Het is vandaag maandag 28 februari 2022. En het is nu 2:30 geweest. Ja. Dus, en zoals je ziet, loop ik lekker buiten. Tegenover Willemsoord. Helemaal goud. Bij de kerk. Helemaal goed. Ik ben al even aan het lopen, maar ik denk, nou, ik ga hier weer even gezellig even de vlog even openen. Dus, wij wensen jullie weer vanouds heel veel kijkplezier. Deze is gloednieuwe vlog. Zo. Dan gaan we even in uw linkeroog kijken. Helemaal goed. Mag u doorschuiven naar het rechterapparaat? Nou, yes. Nou, mag u mooi naar het lichtje blijven kijken. Je mag deze bril nog heel eventjes opzetten. Heel eventjes kijken hoe hij op uw neus staat. Yes, gaan we naar uw linkeroog. Ja, prima. Hij mag wel voor. En je voelt goed, dus... Ja, nou, hij zit ook heel netjes. Ik heb even gekeken op welke hoogte uw bril zit. Nu weet ik hoe die erin moet komen. Aha. En nog eentje. Goeiedag. Ik ben er wel. Goeiedag. Helemaal goed. Dank. Hebben er nog veranderingen gehad? Zoals medicijnen die u nieuw bent gaan gebruiken of een andere dosis? Ja, enkel hoe dat heet weet ik niet. Ik heb van mijn arts die ik voor mijn longen heb, had ik medicijnen, maar ik kreeg... Zit u een beetje prettig zo? Ja, ik nu wel. Hartstikke mooi. Heet jij nou? Ik zelf ga niet. Laura. Ja. Jee. Dat gaat al goed, dat vast. Zo. Gaan we eventjes kijken. Zo. Als u kijkt naar het verlichte vlak, kunt u die bovenste regel lezen? Ja, ik kan alles lezen. P, S, H, C, V, T, D, L, Z, W, N, E, R, F, K. Hartstikke mooi. Die bovenste regel hiervan? Waar heet dat ding mee schoongemaakt? Net op. Ja, dat slaat ook nog. De V, de O, de T, de D, de S. De B, de K, de F, de L, de P, de Z, de E, de V, de R en de N van Nicole. Helemaal goed. Ik doe één oog eventjes dicht. Je mag zelf beide ogen open houden en lekker blijven knipperen. Kunt u die onderste regel nu nog lezen? Nog een jendo, zie ik. Het geloof ik kunnen erg, meer niet. Die middelste regel, lukt dat wel? De K en de P en de L zie ik. Okay. Mag u naar die middelste regel blijven kijken? Blijft die zo hetzelfde of wordt het slechter? Of juist beter? Slechter denk ik. Mag die nog een keer? Dit lijkt wat groter. Ja. En dit is kleiner, maar wel weer helderder. Maar ik kan het nog niet lezen. Nee, maar het komt vanzelf hoor. Blijft dit hetzelfde? Nee, slechter. Slechter. Die is beter. Ja. We gaan even naar wat stippen. Ik ga u zo twee verschillende glaasjes laten zien. Dan mag u mij zo vertellen met welk glaasje die stippen het meest rond en zwart zijn. Is dat met glaasje 1 zoals het nu is? Ja. Of 2? Nee, dit is gewoon zo wat. Deze is beter. Is nu 1 beter? Ja. Of 2? Nee, 1. En nu 1. Of 2? Deze 2. En nu 1. Of 2? 2. Is nu 1 beter? Of 2? 2. En is nu 1 beter? Of 2? 2. 1 beter? Of 2. Wacht hier nog even een keer, want ik werd afgeleid door mijn dochter. Dit was 1. Ja. En dit is 2. 2. En is nu 1 beter? Nee. Of 2? 2. Goed. Is nu 1 beter? Of 2? 1. Heel goed.
en is nu 1 beter. Of 2. 2, en weer mee naar voren. En is nu 1 beter. Of 2. 1. En nu 1. Of 2. 2. En nu 1. Of 2. 2. Helemaal goed. De middelste regel. Kunt u die nog lezen? Ik zie die vakje, die stukjes zie ik nog. Oh, dat kan hoor. Die zinnen. Dat duurt eventjes. Maakt het uit of ik dit doe? Moet hij dan wat... Hij wordt nou helder, ja, ho, ja, ho. Kijk, die middelste regel. De B, de K, de F, de L en de P. Ja, die onderste regel, lukt daar nog wat van? Z, E, V, R, N. Mag u naar die onderste regel blijven kijken? Blijft die zo hetzelfde of wordt het slechter? Het wordt wazig. En wordt die zo beter of blijft het gelijk? Hij is ietsje groter. Ja? Dat scheelt niet veel. Nee, deze is hetzelfde? Ja, ja. Ja, oké. Okay. Gaan we even naar een rood en een groen vlak? Oh, dan moet ik mijn ogen even verstellen. Ja, ah. Even wennen. Als u kijkt naar de tweede regel, daar staat een Z, een F en een O. Als u naar die O gaat kijken, vindt u die in het rood of in het groen het helderst? Of maakt het niet uit? In het rood. Mag u het groene vak nu vergeten? Mag u naar die O in het rood blijven kijken? Ja. Wordt die O in het rood zo beter, gelijk of slechter? Beter. En zo? Slechter. Helemaal goed. Hartstikke mooi. De onderste regel, lukt dat zo nog steeds? Z, E, V, R, N. Hartstikke mooi. Gaan we even naar uw andere oog. Ah, dat moet ik weer verstellen. Ja. Die middelste regel, is die nog te lezen? B, K, F, L, P. Mag u die onderste regel, lukt dat ook nog? Gaat heel slecht. Ja, wat lukt er nog van? Er mag een gokje wagen. De, ik zie de V. R, N. Helemaal goed. U mag naar die bovenste, of die onderste regel blijven kijken. Ja. De onderste regel, blijft die zo gelijk? Wordt het kleiner. Dus die is beter? Ja. Wordt die zo nog beter of blijft het gelijk? Nee, wazig en klein. Helemaal goed. Gaan we weer even naar die stippen. Vindt u de stippen het duidelijkste, zoals het nu is met glaasje 1 of 2? Allebei niet. Maakt niet zoveel uit tussen deze twee. Nee. Is nu 1 beter? 2? Of geen verschil? Geen verschil, nee. Helemaal goed. Die onderste regel, kunt u daar iets van lezen? Z, E, V, R, N. Goed. Mag u weer naar die tweede regel gaan kijken? Die O die daar staat. Vindt u die in het rood of in het groen het duidelijkst? In het groen. Goed. En welke is nu duidelijker? Rood begint duidelijk te worden. Ja. U mag nu het groene vak vergeten. Ja. Mag u naar die O in het rood blijven kijken? Ja. Wordt die O in het rood zo beter, gelijk of slechter? Slechter. Helemaal goed. Als u nu naar die onderste regel gaat kijken, dat lukt nog zo? Nee, ja, ik zie de V en de R. Oké, het lukt enigszins. Maakt het u nog uit of ik dit doe? Nee. Dus dat is een beetje hetzelfde? Ja. Is deze ook hetzelfde? Die wordt een beetje beter, maar nou ik zeg dat ik kan hem lezen, nee. En zo? Nee, helemaal niet. Dus deze is beter? Ja. Wordt deze nog beter of is hij gelijk? Z, E, V, R... En. Dus hij is wel beter? Ja. Oké. Okay. Goed. Ik ga beide ogen even samen doen. Kan even een beetje vreemd kijken in het begin. Ja, inderdaad. Die onderste regel. Lukt dat helemaal nou, zo? Nou ja, inderdaad. Z, E, V, R, N. Goed. Lukt die bovenste regel ook nog? Die eerste letter zie ik niet. En dan krijgen we de F, een fiets, geloof ik. De N. En ik zie de K. Helemaal goed. Ga ik u even naar een ander. Zo, ik ga even mijn dotten, want ik ga zo meteen leuke carnaval vieren. Ja, dat is leuk, carnaval vieren. Maar ik heb wat leuks in mijn gedachten wat ik wil gaan doen met mijn haar. En dat laat ik jullie lekker zien. Zo.
Zo. Eerst hele stiek erin. Zo. Lekker strak. Zo. Kijk, en dat wil dus niet, want dit gaat pluizen. Dus wat ga ik doen? Ik heb hier een potje. Een soort van wax, zeg maar. Dat ga ik er nog even overheen knallen. Dat is stikke fijn. En dan blijft hij wel. Net zoals van deze kant. Doe ik het ook even. Zit lekker glad naar achteren. Hoop ik dat het nou wel een beetje blijft. Kijk, dit gaat weer naar pluizen. Waarom gaat het nou weer lekker pluizen? Dat is dit en deze. Ik heb nou een lekker vette handen. Maar dat maakt niet uit. Geef niet. Wat ik eigenlijk zo erop hebben. Wel. Ik maak het een beetje groter, zeg maar. Hier even doorheen steken. Hoop ik dat het blijft zitten. Dat is nog maar even de kunst, zometeen. Nou, denk ik. Ik heb dit nog nooit eerder gedaan, hoor. Dus ik moet dat even een beetje ten goede. Ik wou hem eigenlijk wat kleiner maken, zeg maar. Of wat uitrekken. Wat ik gewoon nu ga hoop, daarin zeg ik al, ik hoop dat het me wil lukken. Wat ik wil. Ik heb het in mijn hoofd, maar kijk, achter zit. Nou moet ik hem aan de voorkant leuk maken en vastzetten en aan de zijkanten. Even deze dingetjes. Het is wel grappig, het is leuk. Ik ga gewoon een beetje in de paasstemming zijn. Kijk, dat is één. Dit is grappig, kan ik je vertellen. Kijk, dat zeg ik. Dit zijn leuke kuikentjes. Kuikentje, kuikentje, kuikentje. Ho. Oh. Die andere kant op kijken. Alles staat. Even kijken. Hoe staan jullie allemaal? Allemaal aan dezelfde kant op. Wou ik dat? En dan zie ik het dus zo uit. Ja. Het is dat. Helemaal leuk. Gezellig. Ja, gezellig. Ik wel. Heel gezellig. Karma, doe je een hoop parfum op, weet het. I know. Oh, zit het daar ook? Ja. Blijft niets. Goed. Ik ga hier ook nog even, gelukkig, heb ik er twee gehaald, hè? Ja. Kijk. Ga ik hem ook even hier achter deze, ga ik ook even vastzetten. Oh, kijk, want als ik dit ga doen, dan gaat hij dus niet. En zo meteen hoop ik wel. Kijk. Nu blijft hij tenminste vastzitten. Kijk. Dat beschermt hij ook nog. Oh, jongen. Ja, dit is leuk. Dit is grappig. Yeah.
maken, maar geef eerst de microfoon naar mijn vrouw. Ik ben zo blij dat jullie er allemaal weer zijn. Ja. Maar ook blij voor de Piet Heijmakers, komen nooit met lege handen. Jullie hebben zaterdag een hele mooie proclamatie gekregen. En vandaag willen wij daar nog een ornamentje aan toevoegen. Dus Kees. Jongens, het is dan ook te gek, hè? Mannen, speciaal gemaakt. Weet je, heel blij mee. Een zware jongen dat niet hangen is. Mag ik een applaus voor Voetsen? Jongens, maar alle hulp aan de Piet Heijmakers, want uiteindelijk zijn zij genegen geweest, ondanks de moeilijke tijden die hier vooraf plaatsvonden, want niemand wist hoe het ging. En vandaar ook dat de krabbetukkers in hun heilige bastopier niet konden. Wij zijn blij dat jullie in ons geloofd hebben dat wij voor jullie voor elkaar gingen maken. Samen met het hele team, de man achter de bar, Robin en iedereen die erbij hoort. Dus hartelijk bedankt voor het vertrouwen, jongens. Absoluut niet te lang weglopen, want je weet het, hè? 11 maal. Hey! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ik wil hiernaast ook nog even bedanken. Onze stadsvereniging, die ook aanwezig is. Heel anoniem, maar wel aanwezig. Ze hebben een hele mooie vlag opgehangen. Maar toch een heel klein applaus voor jullie krabbetukken. Niks anders te zeggen dan een hele leuke avond en een hele grote polonaise. Je kan me vinden op YouTube. Ja, ik weet wat ik doe. Hoe heet je dan, ja? Dat gaat ze niks aan en hoe ze achter vanaf dan weten. Ze is directrice. Hoe kunnen die? Oh ja. Nee, als we aan het werk zijn, we zijn allemaal kwijt. Ja. Wij hebben echt wel, en ook met je mee. Waar staat jouw feest voor? Dus, dankjewel voor het kijken. En graag tot morgen bij een gloednieuwe vlog. Ciao!